Het orgasme is kortstondig. En daarna zijn we zo'n beetje moe en hopelijk ook wel tevreden. Dat wel. De vraag van Wessel. U gebruikt de term gewoonheid van het leven. Is er dan ook ongewoon leven? En zo ja, wat is dat? Ik gebruik de term niet gewoonheid, maar gewoonigheid van het leven. Ik probeer die woorden zo wat te wringen om daar dan wat aparte betekenis aan te geven. Maar goed, wat ik bedoel, dat is dat de schoonheid van het leven, de volheid van het leven, de pracht, de wonderlijkheid, het formidabele, fantastische leven te vinden is in de doodgewone dagelijkse dingen. En dat onze consumptiemaatschappij het vaak zo voorstelt dat de doodgewone dagelijkse dingen saai en grijs en oninteressant zijn. En dat het fantastische leven te vinden is in dure toestanden waar we veel moeten voor betalen. Dat is de truc van de consumptiemaatschappij. En ik denk dat dat niet waar is. Ik denk dat het meest formidabele niks kost. Dat we dat samen op de bank, na de werkdag, kijkend naar een belachelijk televisieprogramma, waar een of andere psychiater woorden beantwoordt, of zo. Hè. En we lachen daar een beetje mee en we denken het onze van. En we pakken elkaar vast en we voelen de wonderlijkheid van de liefde. In dat soort doodgewone dingen toont zich de pracht van het bestaan. Zo zie ik dat. Een vraag van Stijn. Een vriendin van me heeft onlangs een miskraam gekregen. Zij ervaart nu een enorme leegte en een enorme teleurstelling. Zowel in haarzelf als in het leven. Hoe kan ik haar het beste ondersteunen? Het zit al goed door het u af te vragen. Wees aanwezig. Blijf verbonden. Geef niet te veel goede raad. Niet te veel van alles willen doen. Maar volg het tempo, wees geduldig, luister, probeer en durf stil te zijn, tijd te laten. Verdriet heeft tijd, want dit is een heel begrijpelijk verdriet. Hè? Dus blijf nabij, geduldig, bedachtzaam. Dat is het belangrijkste. Sylvia. Ik vind mijn schoondochter manipulatief, leugenachtig en ze vernedert anderen. Onze zoon, met wie ze kinderen heeft, doet er alles aan om haar tevreden te houden. Ik vind dit moeilijk te accepteren. Hoe kan ik het beste omgaan met dit probleem? Beste Sylvia, dat is wel heel concreet. Dit is mijn werk. Hè? Ik ben dus psychiater, maar ook gezinstherapeut. En heel vaak heb ik in mijn consultatie dit soort van gezinsconstellaties. En dan zoek ik naar verbindingen, naar positieve ingangspoorten, naar manieren om de realiteit toch wat anders in te vullen. Ik zou dan, als ik Sylvia op consultatie moest krijgen, zeggen van, goh, zou ik uw zoon zelf eens kunnen spreken? Uw schoondochter misschien. Zouden we toch, manipulatief enzovoort. Waarschijnlijk heeft deze schoondochter ook andere eigenschappen. Hoe kunnen we die vinden? En ik zou ook zeggen aan Sylvia, overroel uw zoon niet. Hè? Hoe kunnen we uw zoon sterker maken? Hoe kunnen we hem ondersteunen? Hoe kunnen we zijn keuzes ook respecteren? Hoe kunnen we zijn relatie zo liefdevol mogelijk ondersteunen? Moeilijk hoor, moeilijk, maar niet onmogelijk. Het is mijn dagelijks werk om zo mensen bij te staan. Om in die onmogelijkheden toch altijd weer terug verbindingen te zoeken. En dat lukt vaker dan men denkt. Maar dan moet Sylvia natuurlijk kunnen afstappen van een al te negatief beeld van de schoondochter. Proberen ook andere kanten te zien. En zeker ook altijd via de zoon te passeren. Zoiets. Rozemarijn. Wat een mooie naam. Er wordt momenteel gewerkt aan een wet voltooid leven. Ja.
die ouderen die levensmoe zijn de mogelijkheid geeft om er een einde aan te maken? Hoe verhoudt die doodswens bij ouderen met een voltooid leven zich tot de geluksmaatschappij? Dat is wel een heel complexe vraag waar ik een avondvullend programma kan aan besteden. Als onze maatschappij zich zo richt op een perfect leven dat jong en blits en sportief en mooi en succesvol en prachtig is, dan gaat de dalende levenslijn en de beperkingen en de lastigheden, dan gaan die zwaarder vallen en dan gaan die ook meer en meer ondraaglijk worden en geen plaats meer krijgen. Dus ik wil mij niet te zeer uitspreken tegen het feit dat sommige mensen zo ondraaglijk lijden en niet meer in dit leven kunnen zijn. Dat is een andere vraag, maar ik denk inderdaad dat we toch moeten leren tekorten en verdriet en beperkingen en hoge ouderdom en verlies een inclusieve plaats geven in de wereld. Ik doe geen uitspraken over euthanasie aan zich, maar toch wel over het feit dat ook mensen die niet zo passen in het perfecte geluksplaatje, in het sociale weefsel, een mooie plaats mogen hebben. Oude mensen, mensen met een handicap, mensen met allerlei andere ideeën over de wereld. Hoe kunnen we ze goed binnen het sociale weefsel houden? Dat is toch wel een van mijn bekommernissen. Een vraag van L. Door mijn chronische depressie is mijn perspectief op de wereld erg somber, maar tegelijk veel realistischer dan van gezonde mensen. Wanneer ik me dit besef, maakt dit mij nog somberder en wordt het voor mij steeds hopelozer. Wat is uw visie hierop? Wel, het klopt bijna wetenschappelijk dat een depressieve kijk op de wereld realistischer lijkt. Dus dat is dus juist. Ik zou hopen, maar blijkbaar is het niet, dat dat ook ondersteunend kan zijn. Zeggen van kijk, mijn visie is niet verkeerd en is ook niet te verwerpen. Zij kan gekoesterd worden. Zij heeft een functie in de wereld. Zij is nuttig voor de wereld. Het wat zwart kijken naar de wereld kan de wereld helpen. Kan aan de maatschappij signalen geven waar iets moet veranderen. Ik zou hopen, maar dat het moed geeft. Dat het moed geeft om zo te blijven bestaan. Dat het in het sociale weefsel een heel belangrijke functie heeft. En dat is wat ik in het algemeen vind van kwetsbare mensen, mensen met een psychiatrische diagnostiek, hè, dat is mijn vak. Zij zijn belangrijk voor de wereld. De psychisch kwetsbare mens toont de lastigheden van het bestaan, daar waar de zogenaamde niet-patiënt er gewoon aan voorbij loopt. En het onrecht en de lastigheden daardoor niet kan zien. Dus ik koester de depressieve mens, want hij toont waar het in de wereld lastig loopt. Ik hoop dat dat een beetje moed kan geven. De vraag van Riet. Verlangen is het enige dat me echt gelukkig kan maken. Verlangen naar een afspraak met een vriendin, verlangen naar een reisje. Maar als het zover is, is het geluksgevoel alweer weg. Hoe kan ik genieten van wat er is en niet van wat er komen gaat? Beste Riet, blijf genieten van wat er komen gaat. Zo blijft het verlangen gevoed. Hè? Zo is dat ook zo in de liefde. De liefde blijft gevoed omdat het verlangen nooit helemaal wordt waargemaakt. En altijd weer voorbij gaat. Hè? Het orgasme is kortstondig. En daarna zijn we zo'n beetje moe en hopelijk ook wel tevreden. Dat wel. Maar dan komt het weer het nieuwe verlangen. Het houdt nooit op. Dus koester het verlangen. Dat is de drive van het bestaan. Het is omdat het nooit
klaar is, nooit wordt ingevuld, nooit helemaal af. Dat er is geen ultiem doel dat vervullend is voor alles. Niet in een reis, niet in de liefde, niet in een partner, niet in een werk. Het is altijd weer een blijvend streven, een blijvend proberen. En dan weer struikelen en foefelen en prutsen en proberen. Dat is het leven. En dat is de schoonheid van het leven. De schoonheid van het leven zit hem in het streven. En het nooit helemaal lukken. Dat is het lot van de mens. Human.